Ik moet tweede worden, maar ik wie wel een beetje, die me wel een beetje pijn in het hart. En dat? Ik wou dat je hem eerste worden doen. Ja, maar net die flint al het redje voorbij. Ja, dat is dan wel weg zo, hè? Ja, Maar ik snap dit eerst niet. Ik dacht, ze ben als laatste start. ja, mooi plakje. Maar ja, dan had ze toch lokken maar de winnen in een vrije koers, hè? Ja. Ja, ik ga mijn inlichtingen gewoon, hè? Ja, En ik volg je Arjen natuurlijk, hè, op Omroep Friesland. en horen Arjen op het woord. Ja, ik. Nou, wat doe je morgen? Hetzelfde als net. Ja. Nou, vind ik een goed idee. Ik dacht, er zit hier achter me, dus het is een beetje raar in beeld. Er was nog een beetje een bolk over de kop. Dat is net mooi, zei je. Altijd opletten, hè? Ja. Nooit in de min zetten, altijd 3/4. En nou ja, en dan wil ik even zeggen, een hele grote succes. En nou echt, ja, ik ben fan van je. Nou, dat is geweldig. Die hebben we weer. Nee, maar dat was leuk. Echt weer. Ja. Nou, proost. Maar dat is een beurt op de hel.